De verzamelaar is een persoon die, bij wijze van hobby of tijdverdrijf, een collectie van een bepaald voorwerp aanlegt. Wijk TV De Valuwe maakte de volgende reportage voor u van De Verzamelaar. Voor deze aflevering van De Verzamelaar gaan we op bezoek bij Jan. Want Jan, die is helemaal gek van vliegtuigen. Niet deze natuurlijk, maar vliegtuigen van de luchtmacht. Wij hebben er ook een paar en wij gaan even kijken of Jan deze al heeft. Kijkt u mee? Jan, je hebt 2 jaar in dienst gezeten. Ja. En je bent begonnen in Gilserijen, zei je straks al. Ja. Je bent ook in Volkel geweest. In Volkel ben ik eigenlijk begonnen, ja. Ja. En je komt eigenlijk uit Beugen. Ja. Ja. Heel veel mensen kennen jou als buurtredner, want je hebt in Boksmeer en die kanten op gewoond. Maar vandaag zijn we hier voor jouw verzameling van al jouw vliegtuigen en de luchtmacht en zo. Had je zelf vroeger ook piloot willen worden, Jan? Nou, dat had ik wel. Maar? Maar, er zat een maartje aan, omdat mijn moeder, die zat alleen voor haar werkzaamheden en noem maar op. En ik zeg, piloot is wel iets voor mij. Ja. Jan, jij kunt naar de ambachtschool. Ah. Wat denk ze, leer maar een goed beroep. Hier. Met de handen. Die handen heb je niet voor niks. Ja. En dat is, ja, toen moest ik met een oudere leerling achter op de fiets naar de MTS, LTS in Boksmeer. Ja. Maar op een gegeven moment, toen was er nog de dienstplicht, dus je moest dienst in. Ja. En toen heb je 2 jaar lang bij de luchtmacht gezeten, toch? Ja. Helemaal goed. Ja. Ja. En van daaruit ook jouw interesse in alle vliegtuigen en alles wat er omheen zit. Ja. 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 Dat is al die jaren gebleven nog, nu nog steeds. Ja, dat kunt u zien. Ja, ik zie. Dus ik hoef maar te kijken en als ik er een hoor, dan ben ik buiten. Mits natuurlijk geen behoorlijke lucht is. Maar als ik er een hoor, dan zit ik er achteraan. Ja. Dan ga je nog steeds kijken en luisteren zo van, oh, die herken ik. En er zijn dagen bij dat ik naar Volkel ga en dan zet ik de fiets er neer en dan ga ik daar mooi staan te kijken. Er is een zoon van mij die daar, hier zit een zoon, zoon. En hier zit een, ben ik zelf. Ja. Dus wij gaan ook regelmatig fietsen op en dan ga ik kijken. Ja. En, je zegt zelf, je piloot worden, dat ging niet, maar ben je zelf wel eens met een vliegtuig mee geweest? Ik heb 1 keer mogen vliegen. Ja, mooi. Hoe was dat om te ervaren van, dit is een vliegtuig? Ja, dat is een wonder. Ja. De techniek die daarbij hoort, dat is een wonder. Ja. Ja, en daarom heb ik ook zoveel belangstelling voor het gebeuren. Ja. Ja, het is niet zo van, dat ding dat heet vliegtuig. Maar die jongens die daar werken, geweldig. Dat moet je gewoon gezien hebben. Maar. En ook het geluid. We kunnen maar allemaal zeggen van, waarom zo'n lawaai en kanker tegen geluid. Een fractie van een seconde en ding is over. En dan is het weer. Maar dan moet je wel even goed zeggen. Hé, wat komt daar langs? Kijk eens, zo'n toestel. Als dat langskomt, dan is dat 1 brok techniek. Ja, een joint fault strike. En daar heb ik nou heel veel belangstelling voor. Ja. Gewoon wetend dat het ding gebouwd moet worden. En dan van de grond af. En hij moet naar, weet ik maar, geen probleem. Ja. Maar dat is puur mijn visie op. Ja. De techniek die daarmee te maken heeft. Ja. Heb je zelf vroeger ook mogen sleutelen aan die vliegtuigen? Nee. Nee. Wij hadden de wacht en daar stonden we voor. Ja. Nee, dat is helemaal uit hem. Ja. Maar we hadden wel natuurlijk bijeenkomsten. En als we zeiden, we komen 4 of 5 naar zo'n bouwplaats, mogen we komen kijken? Ja, dan ging dat over. Ja. Ja, en dat is dan leuk.
Ja. En mocht je dan ook wel eens in de cockpit gaan zitten, ja, gewoon om te kijken, zo leuk? Geen probleem. Ja. Ja, dat moet je meegemaakt hebben. Dat is gewoon iets. Dat is toch ook wel heel bijzonder, of niet? Zeker weten. Want je hebt de hele kast vol met fotoalbums hier, hè? En tenminste, allerlei materiaal over die vliegtuigen. En die foto's, die heb je allemaal zelf gemaakt? Of knipte je die ook uit tijdschriften? In veel gevallen ging ik ook naar vliegtuigvelden. En daar ging ik kijken en vragen en praten. Hadden jullie? En van de een kunnen we de ander. Dat zal ik maar zeggen. En als er een open dag is van vliegvelden, vliegfoto's, Nou, dan waren ik er natuurlijk ook bij. Ging er 3 dagen heen. En dan ging je alle vliegtuigen bekijken die waren? Ik was niet meer door om te kijken naar de lucht, maar wel om te kijken, door die. Ja. En dan krijg je allemaal dingen. Dit zijn allemaal vliegtuigen die hierin zitten. Dit is alles wat ik zelf ook nog. Hier heb ik natuurlijk een andere map in zitten, omdat die map. Ja, daar zie ik mee begonnen eigenlijk. Is waar kleinere constructies noemen we maar even. Ja. En dan heb ik nou een vliegtuigveld. Voor zwakke jongen. Daar zitten nog vliegtuigen in. Ah, en je. Ja, kijk. Maar deze dan praten we een stukje verder met de vliegtuigen zelf. Ja, want die zijn natuurlijk in de loop van de jaren gigantisch veranderd. Zeker weten. Ja. Kijk, een mooi plaatje. Ja, het is prachtig. Ja. Jan, je hebt zelf bij de luchtmacht gezeten vroeger toen je in dienst moest. Ja. Ik heb in de luchtmacht een functie gezeten van luchtmachtbewakingskorps. Ja. Dan moesten wij met de fiets naar Volkel. Nee, van Volkel nog, ik noem maar, de Peel. Ja. Ik kan het niet helemaal meer, ik kan ze niet meer houden. Nee, dat maar, geeft niks. Maar rondom Volkel? Dan was wij 3 kwartier, een half uur blijven staan. En dan mogen we met de fiets mogen we weer terug naar vliegbasis Volkel. En dan om te controleren of alles nog goed in orde was? Ja, want de hoge pieten die kwamen met de auto langs om te kijken of dat we daar om 2:30 ook stonden, of niet. Ja. Dit is bijvoorbeeld een toestel wat nieuw is, maar maken natuurlijk met die dingen hier achter nogal wat herrie. Iedereen meent dat hij daarop moet reageren. Ik heb meer hangen en ik geniet daarvan. Ja. Kijk, mooi. Ja. Ja. En boven ook één van die twee. Dat zijn twee verschillende, die hebben op Volkel gelegen. En dat is natuurlijk een mooi gezegde. Mooie tijden voor vliegtuigspotters. Ja. Die meneer, daar heb ik persoonlijk contact mee gehad. Oh ja? Ja, kijk. Geweldig. Potverdorie, ja. Ja, daar kom ik niet meer vanaf. En misschien komt hij nog wel eens een keer hier. Het mooie is, hij ligt op Volkel. Op vaste plaats waar hij ligt, Volkel. Ja, nou super. Leuke man, die andere 3 ook, geweldig. Ja. Lekker met hem. Ja, dus die jongens die zeggen, wat maakt hij nou klaar? Ja. Jan, en nou, het hangt hier vol met posters en met mappen en zo. En je houdt daar nog steeds bij. Als je iets in de krant ziet, dan denk je van, nou, dit knip ik alleen uit en dat plak ik op. Ja, als mijn vrouw een beetje meegaat. Ja. Ja. En Jan, dit hier, wat is dit? Dat is mijn overjas. Als ik ergens naartoe ga, dan heb ik dat aan. Maar ik moest hier op wachten, want het nieuwe toestel, dat kwam eraan. Maar dan moet ik wel een jas aan hebben van de F-35. Ik heb weer. Ja. Dus die trek je ook nog regelmatig aan? Oh ja. Ja? Oh ja. Ja, leuk. Mooi, ach, maar dan moet ik wel netjes opstaan, hè? Ja, uiteraard. Uiteraard. Ja. Ja, wij zijn hier vandaag voor jouw vliegtuigen. En ja, nou heb ik ook wat vliegtuigen meegebracht. Maar ik weet niet of het echt een F-16 of een F-35 is geweest. Kan jij het zien? Ja, ik heb hier nog meer zitten. Kijk. Hier heb ik een apparatuur zitten. Hier heb ik over vliegtuigen hangen. Die kan ik er ook nog afhalen. En ik kan ook nog met de apparatuur die ik heb, kan ik nog gaan zitten luisteren. Ja.
als er een overkomt, hoger zet, ja, waar dan ook. En deze kast, die is ook van, ja, behalve het bovenste, want dat is van mijn vrouw. Maar dit is allemaal... Ja. En heb je ook van die modelvliegtuigjes? Die heb ik zeker. Ja? Heb je die hier ook ergens staan? Ik zal het even iets verhelpen. Oh, wacht, oh, die kleren die hangen daar. Hier. Dit is eigenlijk ook een hier staan er ook een aantal. Kijk, ja. Een grote, een kleine, een dubbele, daar nog een. Ja, dat zijn allemaal dingen die... Dit, zou die ooit gevlogen hebben, deze? Nee. Nee, hè? Daar is je een beetje te klein voor. ja, ook dat. Ja, ja sorry. Ja. Dus, mooi. Hier heb je niks aan. Of toch, mogen ze in jouw verzameling... Die zal ik erbij zetten. Kijk. Dat komt helemaal voor elkaar. Kijk. Ja, ik maak daar even iets van dat ze beide te zien zijn. Ja. Ja, dan zeg ik. Kijk, zo werkt dat hier ook. Zie je. Ja. Het is wel duidelijk dat je ervan geniet. Oh ja, echt wel. Oh. Maar we krijgen ook gewoon post hier van Volkela. Die komen, ik ben geabonneerd op... Op de nieuwsbrief en zo. Ja, ja, ja.